Voor de repatriërenden uit Indië maakt de bloedtransfusieafdeling van de militaire geneeskundige dienst zich bijzonder verdienstelijk. Zij neemt bloed af van de zich beschikbaar stellende leden van de Nederlandse bevolking ten bate van deze slachtoffers. In Grauw vindt in tegenwoordigheid van vele officiële genodigden deze kleine operatie plaats bij de 2000ste donaar. Dankzij de moderne wetenschap is het mogelijk dit bloed 1 à 2 jaar te bewaren. Na afloop van de behandeling ontvangt deze 2000ste gever uit handen van de heer Ketwier Verschuur, directeur-generaal van het Rode Kruis, een oorkonde, getekend door prinses Juliana. Een Rode Kruispakket en een babypakket zijn mede de beloning voor deze schone daad.